Na een jaar afwezigheid is Egopop terug in Echel. Het tweedaagse festival kent dit jaar een sterke line-up met vele lokale bands. Op zaterdag Kensington en Kraantje Papi en op vrijdag Ilse de Lange. Na een jaar afwezigheid hebben we alles opgepakt en we zijn er nou helemaal klaar voor. Dus laat de bezoekers maar komen. Wie had er 10 jaar geleden kunnen denken dat er een tweedaags festival met grote namen in Echel zou verrijzen? We zijn in 2004 heel klein begonnen in een kleine tent bij de kermis. En dus we zijn gewoon echt blij dat deze 10e editie en hoe groot dat we nou geworden zijn, ja, dat is fantastisch. Ja, dat is toch groot, hè? Voor zo'n klein dorp. En een leuke avond, gezellig. Egopop is goed georganiseerd, is helemaal leuk. Gezelligheid, leuke mensen, familieuitje en altijd heerlijk weer. Dus gewoon lekker genieten. Grote namen vonden al hun weg naar Echel. Dit jaar is Ilse de Lange de grote publiekstrekker. Rond 7:30, ruim 2 uur voor het optreden, staan de fans al klaar voor hun favoriete artiest. Zijn er klaar voor? Ja, Waar komen jullie uit? Wasbeek. En waar ligt dat precies? Bij Waalwijk in de buurt. Speciaal voor Ilse de Lange? Ja. Wat maakt dat zo goed? Nou, de muziek is gewoon heel goed en ze heeft heel veel passie, dus het is gewoon heel mooi. Het duurt nog eventjes voordat ze beginnen. Ja, klopt. Ja, even wachten nog. Ja, we staan helemaal vooraan, dus beter uitzicht kan ze niet hebben. Hè? Ja, dat is waar. Waar komen jullie vandaan? Ik kom uit Kassel. Ik uit Maarsen. En waar ligt dat? Ik al, volgende vraag. Bij Utrecht. En jullie volgen Ilse de Lange of hoe zit dat? Ja, constant, ja. En voor euch dicht in de buurt nou? Ja, zeker in de buurt, ja. Daarom zien we ook heen, dat is ideaal, hè. Normaal is het altijd verder weg en nou is het een keer dik in de buurt. Ja. Dichterbij kan ze niet komen, dus dat willen we meemaken. Ja. Het wachten voor de fans werd beloond. In een volle tent met zo'n 1700 bezoekers gaf Ilse de Lange een spetterend optreden. Please don't think that I forgot who you were and are tonight. There's a safe place in my heart. There you'll always be with me. Years pass by and we get older. There's so much you didn't see, but your hand's still on my shoulder. Much more than a memory. Endless that's how I remember you. Endless highway, bring me home. All I know is that our love goes on. It's all I know is that our love goes on. Ja, geweldig. Ja, super. Ilse was echt top live.
was echt weer, ja toch? Zeker, zeker. Ja. Wat was het moment van de oven? Gelijk het begin al. Ja. Geweldig, hè? Toch? Ja. Super, Ilse was helemaal geweldig, voor herhaling vatbaar. Ja, was leuk, was voor herhaling vatbaar. Wat was het moment van het optreden? Het laatste nummer natuurlijk, het ene laatste nummer, sorry. Het Songfestivalnummer? Ja. Dat was helemaal geweldig, absoluut. Ja. Dat ging ook zonder wielen, heel goed. Ik heb genoten. En u mevrouw? Ja, helemaal. Ik ben aardig fan van haar, dus ik vond het helemaal geweldig om hier in de buurt een optreden van haar te zien. Ik vond het geweldig, tenminste. Ik heb ervan genoten, ja. Wat was het moment? Wanneer kreeg u kippenvel? Het laatste nummer, John Hyatt. Dat is een van mijn favorieten dus. En ze vertolkt dat op een hele mooie manier. U heeft genoten? Ja. En met de klanken van Groove It or Move It bleef het nog lang onrustig in Echel. De tweede dag van Ego Pop, zaterdag, met veel lokale bands. Er waren optredens zowel op het buitenpodium als in de tent. Een overzicht. Ik ben wel al vaker hier geweest. Ik vond het wel een te gek festival en zeker omdat het hier gewoon in Echel is en omdat het zo groot aangepakt wordt. Dus we vonden het zeker te gek om hier te mogen staan. Ja. Hoe is het onderling trouwens met de bandleden? Is het nog een beetje gezellig allemaal? Ja, zeker weten. We zijn alle 4 vrienden en we kennen elkaar ook van school. Dus het is hartstikke gezellig. Ja. En de spanningen lopen af en toe hoog op, want het is toch vrienden onder elkaar, want je moet toch presteren. En dat is af en toe lastig, maar volgens mij is het weer goed gekomen. Dus, Kraantje Papi, bekend van het nummer Waar is Kraan, betrad zaterdag iets na 8 uur het podium. Ik kan wel zeggen tegen jou dat jij de allermooiste vrouw bent, maar je weet dat ik dan niet en dat is niet best wel het vertrouwen. En ik zeg niet dat je lelijk bent, want dat is overdreven, maar echt volle zalen dekken lijkt me toch wat hoog gedreven voor een simpele 6. Je bent geen 5, maar ook geen 7, nee, een simpele 6. En jij moet daarmee leren leven, hey, een simpele 6. Je bent niet gek, gewoon normaal, alleen niet echt je moeders mooiste, maar ontzettend heel voor jou. En dat is ook wat waard, ook wat waard, ook wat waard, en dat is ook wat waard. Ook wat waard, ook wat waard, en dat is ook wat waard. Ook wat waard, ook wat waard, en dat is ook wat waard. Ook wat waard, ook wat waard. Dat is niet romantisch voor de open hart, dat kennen we overstaan. Jij speelt gewoon de show vandaag, en dus is dit mijn ode aan een simpele 6. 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 Een simpele 6.
we gaan naar Krassengoor. Je scoort een team met die moves in mijn bed. Maar in de ochtend zag ik jij was net zo simpele 6 euro. Zo, waar is Kraan? Kraan is gewoon een Echel. Had je er ooit van gehoord? Ik had inderdaad nog nooit van Echel gehoord en ik ken de Egopop ook nog niet, maar ik vond het fucking vet en super gezellig. Echt super goede organisatie, leuk publiek, super tof. Is het nu moeilijk, ik weet niet of je heel vaak in Limburg speelt, is het nu het Limburgs publiek moeilijker om mee los te krijgen dan het andere publiek? Nou, ik heb altijd het idee dat bij ons in Groningen en dan België, dus dat is de reeks waar ik tussen speel, dat hoe lager je komt, hoe meer het publiek zich zo opstelt van je moet je bewijzen. Als je eenmaal goed gaat, dan geven ze ook echt je energie, maar het is wel van oké. Het is niet gelijk van kom maar, we doen alles wat je wil. Weet je moet wel echt werken voor ze. Dus dat merk je in Limburg wel. En dat vind ik eigenlijk heel fijn. Want dan weet je namelijk als mensen lachen, klappen, geluid maken, dat het goed gaat. Dus dat is een beetje hoe ik het zie. Jongens van Kensington. Echel, ooit van gehoord? Tuurlijk, middelpunt van het feestcircuit. We zijn er wel een keer in de buurt geweest, in Maasbree volgens mij. Maasbree, kun je je nog herinneren? Nou ja, we zijn dus echt heel vaak in Limburg geweest, echt heel vaak. Dus we hebben echt heel veel, als we hierheen rijden dan zie je allemaal van die plekken en dan denk je van, oh wauw, ja daar zijn we een keer geweest. Nou ook, Echel nog niet, maar ik ben blij dat we deze ook een keer mogen aandoen. Maar Maasbree inderdaad vorig jaar, dat weet ik nog wel ja. Egopop 2014, jullie zijn er al een tijdje, hoe is de sfeer tot zover? Het is perfect. Het is hier best wel rustig, maar volgens mij in de tent best wel druk. En zo hoort het. We hebben een lekker biertje, we hebben net lekker gegeten. We gaan zo lekker spelen. Waar zijn jullie als band nou het meest trots op? Wat is nou het beste wat jullie bereikt hebben tot nu toe? Ik denk... Helikopter. Ik hoor rechts van mij helikopter. Ik denk dat hij 5 mei bedoelt. Dat was heel leuk. We mochten de ambassadeur van de vrijheid zijn en met de helikopter naar 5 optredens vliegen. Dat was fucking vet. En ik denk ook gewoon dat we een band zijn die vanaf het begin eigenlijk zijn eigen liedjes schrijft en eigenlijk alle keuzes zelf maakt. Elke stap doorlopen heeft die een band kan doorlopen volgens mij in Nederland. En dat we nu gewoon, we kunnen onze huur ervan betalen en we zijn gelukkig met wat we doen. Daar ben ik eigenlijk wel heel trots op dat we dat hebben bereikt of zo. Ja. En met een optreden van de Memphis Maniacs wordt de jubileumeditie van Egopop afgesloten. Memphis Maniacs. She's crazy like a fool. She's crazy like a fool. I wanna give it all to you. In the darkness, so much I wanna do. Tonight, I wanna lay it at your feet. 'Cause girl, I was made for you. Girl, you were made for me. De 10e editie van Egopop zit erop. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.